Wij starten met de heer Carlos Durham, wel de voorzitter van Stichting One Stop Shop voor chronische ziekte in Suriname. Heer Durham, goedemorgen. Hoe gaat het met u? Goedemorgen, met mij gaat het redelijk. Ja. Alasan Switi, Goko Switi die maand. Alasan Switi, want op dit moment de situatie bij OSS is niet rooskleurig. En dan kan je dus niet happy zijn, want op dit moment staat veel op het spel. Nou, voer ons terug naar het begin, dat te zeggen, de situatie is niet zo rooskleurig. Wat is eigenlijk het probleem? Want dan lijkt een soort mediaoorlog tussen organisatie en de minister van VG. Wat is het precies? Wel, ik kan maar precies van maar wat ons betreft, nog een mediaoorlog nog dit. Integendeel. Milik voorzitter voor bestuur, ik altijd kring naar de minister van mijn kong, mijama alle ruimte, van mijn kong, ons managementteam is geweest, heeft kennis gemaakt met de minister. Er zijn toezeggingen gedaan door de minister en dat was in september 2020. In december 2020 zijn ze weer geweest. Ze hebben de situatie uitgelegd. Ze hebben uitgelegd hoe nijpend de situatie is. De minister die toen pas was aangetreden heeft toen wat ruimte gevraagd, maar heeft toen aangegeven dat de salarissen van januari tot en met april 2021 zijn gegarandeerd. Ja. Vervolgens, u moet zich voorstellen, de stichting OSS, vanaf 2018 hebben we geen cent subsidie meer ontvangen. Terwijl we op de begroting staan van volksgezondheid. En er is een reden waarom we op de begroting staan van volksgezondheid. En dat is? In 2011 heeft de regering, de toenmalige regering van Suriname, besloten om de chronische zorg in Suriname anders te willen invullen. Ze hebben toen de Stichting Diabetes Educatie Suriname, de Stichting SDS, de opdracht gegeven, gevraagd om met een model te komen dat op te stellen hoe dat eruit zou moeten zien. En dat heeft SDS gedaan, dat heeft ze vertaald na die, laten we zeggen, bijna een soort proefperiode, nadat het is bewezen dat dat model werkt, is de entiteit, de Stichting One Stop Shop voor chronische zieken, opgezet. En het is dus gewoon een overheidsinstelling. En het was de bedoeling om te kijken of dit nieuwe zorgmodel, hoe dat zou werken, hoe dat in de praktijk zou uitvallen. Ja. Nou, het heeft allemaal prima gewerkt. Het is duidelijk dat die zorg heel hard nodig is. Het punt is, en dat moeten mensen weten, de One Stop Shop voor chronische ziekten heeft tot nu toe haar patiënten altijd gratis behandeld. Okay. Dat is ook de reden geweest waarom er subsidie werd gegeven. Het is dus vreemd dat wanneer je bezig bent en er zijn problemen, de overheid zegt, je geeft deze nieuwe regering de kans om orde op zaken te stellen. We wachten al 2,5 jaar lang op de subsidiegelden nog moeten binnenkomen van de afgelopen 2 jaar. En dan komt de minister, hij doet een toezegging. Uiteindelijk, we zijn nu in maart. We hebben nog geen cent gezien op de rekening. We hebben natuurlijk weer met heel veel moeite in januari en februari de salarissen van de mensen betaald. We moeten vrijdag aanstaande weer de salarissen overmaken, ondanks de toezeggingen van de minister. Hij stuurt me apps, stuurt me berichten. De vicepresident zei het ook, raadsvoorstel is goedgekeurd. Ja, raadsvoorstel is goedgekeurd. Maar als we geen geld op de rekening zien, hebben we niets aan het raadsvoorstel wat is goedgekeurd. Ja. Als men de spoed, de urgentie van het gebeuren niet inziet, daar kunnen wij niets aan doen. We gaan straks daarop, we komen daarop straks terug. We willen even teruggaan naar 2018. U zegt vanaf 2018 zijn de gelden overgemaakt. Wat is de reden? Nou, nogmaals, het is in die vorige regeerperiode begonnen. En daar trekt deze regering absoluut geen blaam voor. Vanaf op de begroting stonden, in het begin ging het redelijk goed. Ik denk dat vanaf 2014, 2015, door de financiële problemen die er waarschijnlijk in het land waren, werd het steeds moeilijker om op tijd aan de middelen te komen. Wat er gebeurde, vervolgens kregen we eigenlijk elk jaar een jaar na dato de middelen van het vorig jaar. Maar omdat ik een geweldig managementteam heb bij de OSS, die waren in staat met crisismanagement, hebben we steeds kunnen schuiven, werken, zodat we het konden redden. Vervolgens werd het steeds moeilijker. In 2019, de begroting is ingediend bij de Nationale Assemblée, is goedgekeurd. De begroting is een wet. Ja. Wanneer de begroting is goedgekeurd, is er geen discussie meer over de besteding van de gelden. Over 2019 bijvoorbeeld, hebben wij volgens de begroting moeten we 4,4 miljoen SRD ontvangen. Nou, ondanks alle toezeggingen, kort voor de verkiezingen, het was in februari 2020. Ja, de februari 2020. Ja. Hè? Ja.
werd ik gecontact door Financiën, werd mij aangegeven dat de autorisatieaanvraag is getekend en dat voor mij de gelden op onze rekening staan. De gelden zijn niet gestort. U begrijpt het, je hebt de verkiezingen gekregen, daarna de formatie van de nieuwe regering. De nieuwe regering treedt aan, de minister vraagt je wat ruimte, je geeft ze de ruimte. Maar dat betekent niet dat de regering zich van die verplichting ontslaat om de gelden over te maken. Beleidmakers, een regering overname is continuïteit van beleid, dus dat moet gewoon verder gaan. En wij hebben de regering, met name deze minister, alle ruimte geboden. Toch? En vervolgens, vanaf hij is aangetreden, hij heeft op stukken gevraagd. We hebben alle stukken waarom hij heeft gevraagd, hebben we ingediend. Ja. Wat wel een beetje vervelend is, het is eigenlijk belachelijk, maar dat is gewoon het probleem in Suriname. Het kan niet zo zijn dat je als minister aantreedt en de stukken die allemaal zijn gestuurd naar je voorgangers, die op het ministerie behoren zijn, dat je niet aan die stukken kan komen. Oké, dat is al niettemin. Ja. Tot 2 keer toe heb ik persoonlijk de stukken die waar hij om heeft gevraagd afgegeven bij zijn secretariaat. Ik kan u de afwisseling laten zien over die stukken. Over welke stukken gaat het? Gaat om financiële alles wat hij heeft gevraagd van jaarverslagen en dergelijke. We hebben bijvoorbeeld op zijn verzoek opnieuw de jaarverslagen van 2015 tot en met 2018 voor de minister gestuurd. En nu beweert hij plotseling. En dat zou mijn volgende vraag zijn. Want de minister van VG geeft nu aan van luister nou, ik heb die meneer Durham een paar vragen gesteld. Ik heb hem gevraagd om een paar documenten te overleggen. Maar tot de dag van vandaag heb ik die niet onder ogen gezien. Ik vind het jammer, maar ik kan het niet anders zeggen. Maar die minister spreekt niet de waarheid. Okay. Het is eigenlijk te gek voor woorden. Ik vraag me af waarom hij dat doet. Omdat ik een vrij goede werkrelatie met hem had. En ik heb altijd open met hem gesproken om alle ruimte gegeven. Maar we hebben alle stukken ingediend. Die stukken waren al op het ministerie. Sterker nog, als zijn voorgangers, daar hebben we presentaties voor gehouden. Precies uitgelegd hoe de vork aan de steel zit. Hoe het kostenplaatje eruit ziet. Hoe het nu eruit ziet en waar we naartoe gaan. We hebben presentaties gehouden voor de Nationale Assemblée. We hebben presentaties gehouden voor de IDB. We hebben presentaties gehouden voor de PAGO. Noem maar op. Deze minister, waarom hij nu zegt dat hij die informatie niet heeft, mag Joost weten. Hij heeft alle informatie van mij persoonlijk ontvangen. Ondanks ze die informatie al behoren te hebben op het ministerie van Financiën, van Volksgezondheid. Ja. Dus we hebben op een gegeven moment, daarnaast, behalve dat we de informatie hebben gestuurd, want dit is erg belangrijk, hebben wij de minister een aantal vragen gesteld. De minister heeft ons gevraagd of wij al een plan hebben voor de herstart, hoe dat eruit moet zien. We hebben hem een net antwoord gegeven, maar uitgelegd, ja, uiteraard hebben we een plan. Maar wij willen eerst van het ministerie weten, 1, wat is de plaats die het ministerie OSS toekent in het gezondheidsveld? Wat is de positie? Want wat de minister ook heeft aangegeven in het geraakte artikel, wat zondag is gepubliceerd, is dat hij zich afvraagt hoe het mogelijk is dat de stichting OSS vanaf 2012 tot en met heden niet in staat is geweest om de zorgverzekeraars te overtuigen. Wel, het is eigenlijk te gek voor dat hij zo'n uitspraak doet. De minister weet beter. Nogmaals, we zijn begonnen in 2012 als een werkarm van het ministerie. We behandelen patiënten gratis. Vervolgens, als het bleek dat alles goed loopt, hebben wij op verschillende momenten gevraagd aan de regering, via de minister van Volksgezondheid, om ook als dienstverlener in het veld op te treden en met de zorgverzekeraars op de tafel te zitten, alvast met het SSF. Dat kwam er maar niet van. De laatste regering, die voor deze regering, onder minister Elias, en dat is eigenlijk een verhaal, u gaat het zelf te gek voor worden, is zo belachelijk. Op een gegeven moment hebben we met Elias erover gesproken. Ik heb er persoonlijk met hem over gesproken. De afspraak was gemaakt, ja, hij zou er naartoe leiden dat we met het SSF zouden gaan onderhandelen. En plotseling, na een paar weken, zegt diezelfde minister Elias Durham, zou het doen. Die directeur van SZF wil niet meer met het OSS om de tafel zitten, want één van jullie, de bestuursleden of van het managementteam, moet iets negatiefs over hem hebben gezegd ergens. En ik zeg aan de minister, really? Dat gaat u me komen zeggen? Dat iemand om persoonlijke reden een probleem heeft om zijn werk te doen, afgezien van het feit dat wij tot de dag van vandaag niet eens weten waar die man over praat. Ja. Want we hebben nooit over hem gesproken. Toch? Dus, maar ik geef u dus aan, wij hebben er wel om gevraagd. In 2018, augustus 2018, heb ik als voorzitter van het stichtingsbestuur een brief gericht aan de voormalige vicepresident. Waarbij ik 1 heb aangedrongen op de achterstallige betalingen. Wij moeten op dit moment ruim 15 miljoen van de overheid ontvangen.
Als wij het geld van de overheid krijgen, hebben we geen enkel financieel probleem. We hebben ook in die brief aangegeven, dit stuk waar we het net over hadden, om te gaan onderhandelen, om het daartoe te leiden met het ZZF. We zijn nooit meer ontvangen door de vicepresident, het is er nooit meer van gekomen. En deze minister weet precies wat er is gebeurd, omdat ik hem het persoonlijk heb verteld. Ik heb die brief die ik heb gestuurd aan de vicepresident, een kopie heb ik hem toen toekomen. Ja. Dus hij weet precies waar het om gaat. Dus dat hij die opmerking maakt, dat hij niet begrijpt hoe het komt, dat we niet in staat zijn geweest om de zorgverzekeraars te overtuigen van de zorg die wij bieden dat noodzakelijk is. I don't know what's happening with the man. OSS moet 15 miljoen krijgen. Ja. Aan de andere kant, ik zeg het in mijn eigen woorden, zijn de gesprekken met de huidige minister van VG een beetje spaak gelopen? Hoe verder? Nee, wij zijn er echt versteld van het artikel. Omdat tot voor het artikel, ik kan u de contacten met de minister laten zien. Hij vraagt me steeds, geef me nog even de ruimte, praat met die bestuur, zegt zo, we zijn ermee bezig. Dit en dat en zus en dit voorstel. Hij heeft met de minister van Defensie gesproken over eventueel de locatie van het militair hospitaal. Hij heeft me uitgelegd dat het nu niet kan, maar misschien over 6 maanden, wanneer die afdeling gynaecologie weer terug is naar het AZP, kunnen we daar worden ondergebracht. Hij heeft gesproken over het streekziekenhuis Wanica. Hij heeft me gezegd, ze zijn aan het kijken naar de ruimte van de RGD aan de Limesgracht. Dus die man gaf me het idee dat ze serieus bezig zijn om te zoeken naar een oplossing. Maar het gaat om twee problemen. Dus dat is dus de vraag. Het gaat om de financiën die achter zijn gebleven en het gaat om de locatie. Want we hadden bij het AZP had je de one-stop shop, waar inderdaad patiënten met wonden werden behandeld en dergelijke. Maar er zijn 2 dingen aan de orde. Bij de verbouwing van het AZP, plotseling werd de OSS meegedeeld. Sorry, we zijn vergeten om aan jullie te denken. We hebben jullie geen plek gegeven in het geheel. Maar hoe kan dat? Dat moet u aan AZP vragen. Okay. Ten tweede, voor de tijd dat we nog daar waren, als het regende, het liep steeds onder water, steeds meer onder water. Maar door die verbouwingen zijn waarschijnlijk de afvoerlijnen verstopt, waardoor alle troep naar boven kwam. En vorige maand heeft het technisch personeel van het AZP te kennen gegeven aan de directie dat ze onder geen voorwaarden meer in dat deel komen. En dat was natuurlijk ook niet verantwoord, je kan patiënten niet daar behandelen. Dus we waren gewoon gedwongen om die locatie te sluiten. En waar worden de patiënten nu behandeld? De patiënten worden nu niet behandeld omdat de overheid, dat is ook duidelijk van tevoren aangegeven, heeft verzuimd om een andere lokaliteit waar we de operatie kunnen onderbrengen aan te bieden. Dus nu... En daarover ben ik al die tijd met de minister in gesprek. En ik kan u ook laten zien, de minister heeft mij gevraagd om een persstilte in te bouwen. Ja. En dan komt hij vervolgens en dan komt hij leugens naar buiten brengen. Okay. En dat is een kwalijke zaak. En ik wil nog 1 opmerking maken hierover, wat ik erg kwalijk vind. De minister heeft de indruk doen wekken alsof we een of andere stichting zijn, een of andere loesje stichting, die subsidiegelden krijgt, een particuliere stichting, dat geld niet heeft verantwoord en we zitten nu in problemen. Maar zijn er financiële boeken overgedragen aan het ministerie van VG? Elk jaar. Oké. Dat leidt u uit. En toen hij is gekomen, hebben we weer gevraagd om de jaarverslag van 2015 tot en met 2018 hebben we gestuurd. Oké. Goed, meneer Duran, we hebben u gehoord. Minister, goedemorgen. Ja, goedemorgen. Ja, hoe gaat het met u? Dan maar zo beginnen. Goed. Ja, ik begreep dat u niet zoveel tijd heeft, maar bedankt voor de gelegenheid geboden. We hebben, heeft u dat gesprek een beetje kunnen volgen? Nee. Ik ben nu even onderweg naar het werk en ik ben in de gelegenheid om dat te volgen. Oké, maar goed. We hebben de voorzitter van stichting One Stop Shop voor de chronische ziekte in de studio. En we hebben een heleboel zaken gehoord, maar we moeten erop neerkomen dat de situatie bij deze stichting wat nepend is. Ze kampen met een financieel tekort en ook met een goede locatie om hun patiënten adequate zorg te bieden. En ik moet begrijpen dat er gesprekken zijn gevoerd met u en het lijkt alsof er maar geen oplossing komt in de situatie. Wat heeft u daarover te zeggen? Ja, nou het probleem van One Stop Shop is bekend bij de regering. Meneer Durham weet het. We hebben over en weer gecorrespondeerd tot nu toe. Het probleem bestaat niet, laat dat duidelijk zijn voor ieder. Dat het probleem van One Stop Shop waarschijnlijk nu wordt besproken, maar men moet ook eerlijk zijn om te zeggen dat het probleem reeds 2 jaren of langer zelfs moet spelen. Aangezien duidelijk is dat de subsidies vanuit de overheid maar niet van de grond kwamen.
En wij zijn bezig, ik wil niet te veel uitweiden over de oplossingen vandaag, omdat wij ook vanuit de regering nu met wat meer ministers dit probleem proberen op te lossen. De one-stop shop zal sowieso ook betrokken worden. Meneer Durham weet, we hebben een analyse gedaan van wat financiële stukken. We hebben een analyse gedaan van de verslagen. Ja. Die er zijn met betrekking tot de financiële verantwoording. We hebben nog steeds onze kanttekeningen. Ik zag gisteren wel een stuk binnenkomen. Dus ik ga vandaag erin verdiepen. Ook met de rest van het kabinet van de president en de minister van Financiën. Maar kijk, we moeten één ding wel voorop stellen hoor, meneer Botsen. Maar SP, We moeten, en ik begrijp wel het belang van het centrum. Dat weet meneer Durham ook. En iedereen van One Stop Shop weet ook dat deze minister achter de gedachte van One Stop Shop staat. In ieder geval achter de gedachte van preventie. Ja. Laat me het zo zeggen. One Stop Shop alleen One Stop Shop is niet bezig met preventie in Suriname. We hebben op elk niveau, op elk gezondheidsniveau, in elke lijn interventies op het gebied van preventie. Dat moeten we met z'n allen erkennen. Als we dat niet doen, dan gaan we het beeld blijven creëren dat alleen de one-stop shop bezig is met preventie. Het is goed voor de gemeenschap om ook te weten dat pakweg uit de 50.000 diabetes die er zijn, er pakweg maar 10% van de mensen gebruik maken van de diensten van de one-stop shop. En dat ligt niet aan de one-stop shop alleen, dat geef ik ook gelijk toe. Ja. Maar na 10 jaren of 9 jaren moeten we dus ook gaan evalueren. Wat is er misgegaan dat we na 10 jaar maar 10% van de targetpopulatie hebben bereikt en niet meer? Dan kan je zeggen, 1. Zijn er de verzekeraars die zich niet willen scharen achter het plan? Is het de overheid die maar niet inzag dat blijven subsidiëren zonder andere inkomsten geen soelaas zou bieden? Dan moeten we dat ook dat terecht gaan stellen. En dan wil deze regering zich wel inzetten voor een structurele oplossing. En dat weet meneer Durham. Meneer Durham kent mijn instellingen, mijn standpunten. En wij hebben gezegd, wij willen dit goed oplossen. Maar dat gaat niet van het leien dakje. We gaan het niet binnen een paar dagen kunnen oplossen. Dus we hebben intussen wel een noodoplossing bedacht door te zeggen, we garanderen de salarissen. Inderdaad komt er nu een onderbreking in de patiëntenzorg of in de preventie. Daar kunnen we voor nu, heb ik gezegd, we refereren dan naar de bestaande systemen. Zoals bijvoorbeeld de huisartsen of de ziekenhuizen. Of in elk geval via de huisartsen dat de preventie wordt opgepakt. Intussen werken wij aan een structurele oplossing. Maar ik wil de One Stop Shop ook verzoeken. Kijk, er is een petitie laatst aangeboden. Er wordt inderdaad, en ik heb het gevoel vanuit de One Stop Shop een strategie gevoerd dat in elk geval de regering niet serieus bezig zou zijn met het probleem. Integendeel, ik denk dat deze regering tot nu toe intensief bezig is geweest met het zoeken naar een structurele oplossing. In die zin dat we niet op de voorgrond treden, maar dat we op de achtergrond wel bezig zijn het SZF te overtuigen van het belang. De verzekeraars proberen het over de regering intern beginnen te mobiliseren dat wij met preventie meer gaan moeten doen. En One Stop Shop gaat moeten passen binnen dat model. We zijn ook bezig vanuit Volksgezondheid, hebben we een project overgenomen uit de IDP-lening, een chronic care model. En in dat model passen ook de preventieve doelstellingen die we willen bereiken. Dus op een gegeven moment gaat de regering ook niet blijven subsidiëren particuliere stichtingen die willen bezig zijn met preventie, maar we willen ze inpassen binnen dat geheel van structurele preventie. We willen ze passen binnen dat geheel dat de verzekeraar erachter staan en dat wij eigenlijk niet alsmaar gaan blijven financieren. Wij willen liever geld stoppen in grote preventieprogramma's vanuit de overheid, waar de one-stop shop uiteraard ook ingepast kan worden. Dus dit is eigenlijk onze strategie. Ik vraag de mensen van One Stop Shop, iedereen die luistert, ik zeg, even geduld, de regering is ermee bezig. Ik kan u ook aangeven dat het niet nu wordt opgelost. We gaan moeten zitten en praten, we gaan moeten onderhandelen. We gaan moeten kijken binnen de regering wat de mogelijkheden zijn. Wat is het budget welke we beschikbaar hebben en binnen welke systemen. Dus nogmaals, de preventie van diabetes en prediabetes en de behandeling van complicaties, die ligt, nogmaals zeg ik sta achter het idee, maar we moeten wel eerlijk zijn, de One Stop Shop alleen is niet bezig met preventie. Er zijn ook andere systemen, anders was het probleem veel groter.
One-stop shop covert zo'n beetje 10% van de populatie. De overige 90% wordt gedaan vanuit de RGD, eerste lijn, de particuliere huisartsen en ook de ziekenhuizen die daar een belangrijke bijdrage in spelen. Dus nogmaals, we willen verder niet meer uitweiden, maar we willen wel aangeven dat we wel serieus ermee bezig zijn. Oké. Minister, ik hoor u zeggen dat er gesprekken gevoerd zullen worden, ook met de OSS. En wanneer zal dat plaatsvinden? Dus we hebben vandaag een meeting onderling eerst met de ministers van Financiën en mijn persoon in het kabinet. En dan aan de hand daarvan zullen wij de uitnodiging sturen naar de One-Stop Shop. Want ook intussen hebben wij ook stukken binnengehaald van de One-Stop Shop, dus die moeten nog even geëvalueerd worden. We hopen nog voor eind van deze week de One-Stop Shop in ieder geval alvast te ontvangen voor wat afspraken. Ja. Ik hoor u nog zeggen, minister, dat er niet een oplossing zal zijn binnen afzienbare tijd. Maar hoe staat het dan met de patiënten? Dat zeg ik al. Dus ik heb als minister de patiënten opgeroepen. Oké. En de One-Stop Shop ook gevraagd, althans via de media, dat we de patiënten niet mogen worden onderbroken in hun controle en preventie. Daar moet ik gebruik maken van hun huisartsen. En we hebben vandaag ook een gesprek met de eerste lijn, dus de gezondheidszorg. En we hebben afspraken dat wij in elk geval de huisartsen meer moeten gaan stimuleren en motiveren om de preventie aan te pakken. Om het inderdaad, moet ik ook eerlijk toegeven, dat ik heb ook als huisarts gewerkt. En qua preventie doen we als huisartsen nog een beetje weinig. Dus we moeten dat identificeren en we moeten systemen bedenken om de preventie in de eerste lijn wat serieuzer aan te pakken, wat proactiever. En dat is ook een van de strategieën van mijn beleidsprioriteiten. Dat gaat u ook zien in mijn beleidsplan. Dat wij de versterking in de eerste lijn zoveel mogelijk gaan doen door proactief preventief aan te pakken. En daarmee wil ik dus aangeven dat wij alle preventieprogramma's die er bestaan, zij het nou vanuit One Stop Shop of maar ook nationale preventieprogramma's moeten incorporeren in ons beleid naar de patiënt toe. Oké, tot slot minister, dat is de laatste vraag. Zijn de salarissen van deze maand gegarandeerd? Want daarvoor maakt de voorzitter zich extra hard, sterk, zodat de mensen uitbetaald kunnen worden. Wij hebben sedert vorige week, ik heb gezien, er is een petitie aangeboden en daar heeft de vicepresident dus aangegeven dat de salarissen inderdaad via de raad van ministers zijn gegarandeerd op voorstel van de minister van Volksgezondheid. En in overleg met One Stop Shop hebben we reeds vanaf december gezegd, we gaan alles in het werk stellen dat in ieder geval tot en met eind april 2021 de salarissen gegarandeerd zijn. En dat hebben we ook gedaan. Ik heb gisteren nog de autorisatieaanvraag getekend van de One Stop Shop. Dus we gaan dat doen. Maar het moet duidelijk zijn dat wij voor eind april wel de oplossing willen hebben. En One Stop Shop weet het. Ze hebben aangeboden gekregen van mij, Wanica ziekenhuis, om alvast door te gaan met activiteiten. Initieel heb ik begrepen dat dat niet dat men niet zo bereid was om daar naar te kijken omdat het ver is. Dat begrijp ik, maar dat is het enige wat ik op dit moment ter beschikking heb als minister. We kunnen nog inkomen met misschien een Paramaribo iets, maar we moeten dat even goed evalueren. We kunnen niet zomaar bestemmingen van locaties veranderen. Maar nogmaals, One Stop Shop, ik begrijp het. Jammerlijke is, en dat zeg ik nog steeds, 10 jaren, 9 jaren, geen regering heeft geprobeerd, geen enkele regering heeft geprobeerd de verzekeraars te drukken of onder druk te plaatsen om de One Stop Shop te ondersteunen. En helaas moet ik zeggen dat mijn conclusie is dat doordat de verzekeraars niet achter dit plan stonden en de regering ook niet proactief hun heeft gestimuleerd, maar die blijven subsidiëren, op een gegeven moment was er geen geld meer. Amoni ba, de man ook One Stop Shop amoni. En daardoor als je geen andere inkomsten hebt, ga je in liquiditeitsproblemen komen. En dat is dus nu ook gebeurd. Dus dat moeten we ook goed stellen. En ik mis dat eigenlijk vanuit de One Stop Shop. Maar als ik eerlijk mag zijn, ik mis eigenlijk dat er wordt gefocust op de oorzaak van het probleem. Er wordt alleen gesproken over de huidige problematiek. En ik ben wat dat betreft heel duidelijk in mijn beleid. Ik wil de oorzaak van het probleem oplossen, omdat ik niet nu een ad hoc injectie wil geven aan de One Stop Shop
En dan zitten we na een jaar dat de verzekeraar nog niet staat. Dus liever lossen we het probleem structureel op. We maken goede afspraken en dan starten we opnieuw. Trouwens, de voorzitter van het bestuur weet het. Ik heb hem gevraagd om een bezuinigingsplan en een heropstartplan. Ik ben nog steeds aan het kijken daarnaar. Ik wacht nog steeds daarop. En we hebben een gesprek binnenkort. Dus ik hoop dat het morgen of vrijdag is dat ik de One Stop Shop mag uitnodigen samen met de clusterministers. Minister, hartstikke bedankt voor dit moment. Ja. En we blijven in contact. Oké, prima. Ja. Nee, maar ik Heel wil wel kort. een aantal opmerkingen maken. Ja, heel kort hoor. Heel kort. Nee, maar je moet me de gelegenheid geven. Nee, want hij nou, heeft een heleboel ik heb niet gezegd. zoveel tijd. Ik ben het helemaal eens wat hij zegt over zijn beleid, zijn voornemens. Maar wat de minister niet zegt, en misschien dat hij hiaat heeft in de informatiestroom. Wij hebben vanaf wat ik u zeg, de brief van augustus 2018, hebben wij de vicepresident geschreven en gevraagd dat wij met de zorgverzekeraar willen praten, want wij willen per 1 januari 2019 willen we zelf supporting gaan werken. Wij hebben er altijd achteraan gezeten. Terecht zegt de minister, want dat heb ik ook gezegd, het is niet deze regering. Ja. De vorige regering heeft verzaakt om echt in te zetten op dit model. Maar u moet weten, want dat weet hij waarschijnlijk niet, we hebben steeds, als de regering een beroep op ons deed, want hij zegt, maar 10% van de patiënten zijn bij OSS. Klopt. Als OSS had gelegen, waren alle patiënten al daar, want daar krijg je die zorg die je nodig hebt. Toen de president Bouterse in 2016 een beroep deed op OSS, want dat is ook een van de gelden die we moeten krijgen, om bijvoorbeeld in Brokopondo ook een OSS op te zetten, hebben we dat gedaan. We hebben het allemaal gefinancierd, we zouden het geld terugkrijgen, hebben we het ook nooit teruggekregen. Om hoeveel geld gaat dat? Ik weet het niet uit het hoofd nu, Okay. Ik wil ook geen bedrag gaan noemen, maar waar het om gaat is, wij zijn constant bezig. En de minister zegt nu dat hij op onze plannen wacht. Dan moet de minister gaan kijken wat er daar bij zijn secretariaat gebeurt. We hebben die plannen ingediend. We hebben alle gegevens die hij heeft gevraagd gestuurd. Hij heeft vervolgens een analyse laten maken. Hij heeft die analyse voor ons gestuurd. We hebben ondertussen ook weer gereageerd op die analyse. Okay, dus goed. wat mij betreft, en dat hebben we ook gezegd in het werkbericht gisteren, in de afsluiting. Wij hopen, we willen geen polemiek. Integendeel, we willen oplossing. Okay. En ik ben het eens met de minister. Wij willen ook geen oplossing voor het moment. En we vragen niet om een financiële injectie nu. Wat we vragen is de gelden die we te goed hebben. Dus men moet niet doen alsof we een injectie krijgen. Dat is al gehoord, heer Durham. De minister zegt dat hij hoopt dat hij u vrijdag uitnodigt en dat de zaken zeg maar, verder besproken worden en dan spreken we u na vrijdag. Wij hopen dat ook, omdat het natuurlijk voor de patiënten en natuurlijk ook voor de werknemers van de OSS die op dit moment eigenlijk brodeloos zijn geworden, is het heel belangrijk dat de oplossing zo snel mogelijk komt. Liever vandaag dan morgen. Dan heeft de samenleving dat gehoord. Hartstikke bedankt, meneer Durham. En we blijven u en uw organisatie volgen. Dank u. Beste kijkers, we hebben gesproken met de voorzitter van One Stop Shop voor chronische ziekten in Suriname. En tegelijkertijd hadden we ook een telefonisch interview met de minister van Volksgezondheid. En het is even kijken hoe deze situatie zich verder afwikkelt. Aanstaande vrijdag, als ik de woorden van de minister mag gebruiken, zal hij de One Stop Shop uitnodigen om verder met deze organisatie te praten. Om te kijken hoe te raken uit deze situatie. Goed, het laatste woord is nog niet gezegd. Als wij van maandag blijven voor deze case volgen en we blijven u zeg maar meer informatie geven omtrent de afwikkeling van deze case. Mag ik u bedanken nogmaals?